Mocht de gemeente Schouwen-Duiveland wel op zo'n laat moment nog een stokje steken voor project Brouwers Eiland? Daarover ging het vandaag bij de Raad van State in Den Haag. En verder in deze uitzending. Gezin moet verhuizen vanwege treiterfilmpje. En deze broers hebben allemaal een lintje. Goedenavond. Onbehoorlijk bestuur. Daarmee sloeg Brouwers Eiland BV vanmiddag de gemeente Schouwen-Duiveland om de oren bij de Raad van State. De projectontwikkelaar wil 300 huisjes bouwen op eilandjes in het Grevelingenmeer. Maar de gemeente stak daar, na eerst heel enthousiast te zijn geweest, 1,5 jaar geleden toch een stokje voor. De vraag is nu of ze dat wel mocht doen. En bij de Raad van State in Den Haag is politiek verslaggever Marcel de Kranen. Marcel, waarom beschuldigt de projectontwikkelaar de gemeente dan van onbehoorlijk bestuur? Nou, aan het project Brouwers Eiland is meer dan 10 jaar gewerkt. En al de tijd heeft de gemeente Brouwers Eiland eigenlijk ondersteund. Nou, op een gegeven moment kwam daar de klad in. Was er geen politieke wil meer om dat te doen. En is het project afgeblazen. Nou, de vraag is of dat op een bestuurlijk behoorlijke manier is gegaan. Nou, de gemeente vindt uiteraard van wel. Brouwers Eiland BV vindt van niet. Dat waren de twee partijen die vandaag bij de Raad van State stonden. Maar wat opvallend was, is dat er ook een aantal Zeeuwse belanghebbenden waren die vandaag hun zegje mochten doen. Ik ben wel optimistisch. Ik denk dat we samen, natuurlijk met de gemeente nu samen, denken dat we voldoende argumenten nog steeds hebben. Want het zijn dezelfde argumenten waar we ook de vorige keer al eerst mee gewonnen hebben. En nu is het vooral natuurlijk de gemeente met bestemmingsplan. Maar onze argumenten staan natuurlijk recht overeind. Het is cruciaal. Wij windsurfen daar. Dat doen we elke dag, elk weekend. Dus het is heel belangrijk voor ons ook om hier weer te staan. De mensen achter Brouwers Eiland hoefden het adres van de Raad van State niet op te zoeken trouwens voor de zitting van vandaag. Het was niet de eerste keer dat ze zich moesten melden bij de Kneuterdijk 22. 4 jaar geleden, in 2018, ging het bij de Raad van State ook al over Brouwers Eiland. Toen werd het hele plan onder de loep genomen. Surfers klaagden over de wind die weg zou vallen als er huisjes in het Grevelingenmeer zouden komen. En natuurliefhebbers klaagden over de verstoring van flora en fauna. De uitkomst was dat de Raad van State in april 2019 bepaalde dat Brouwers Eiland niet mocht worden aangelegd. Maar de projectontwikkelaar Brouwers Eiland BV stelde daarna aanpassingen voor om toch aan alle eisen te voldoen. De genadeklap voor het Huisjespark kwam toen de gemeenteraad van Schouwen-Duiveland in november 2020 weigerde het bestemmingsplan vast te stellen. De projectontwikkelaar vindt dat de gemeente daarmee een fout heeft gemaakt en eist een schadeclaim van 90 miljoen euro. Daarover gaat het nu bij de Raad van State. Ja, Marcel, ik heb je nog niet over die claim gehoord. Nee, die claim dat komt echt in een later stadium. Eerst moet de Raad van State bepalen of er bestuurlijk behoorlijk is gehandeld. En die claim die komt dan weer bij een andere rechter. Nou, hoe dat allemaal afloopt weten we hopelijk over 6 weken. Want dan doet de Raad van State uitspraak. Marcel de Kranen in Den Haag, dankjewel. De politie heeft 31 tips binnengekregen over het ongeluk op de A1... waarbij afgelopen weekend een echtpaar uit Axel gewond raakte. Uit beelden van de dashcam blijkt dat het busje van de 66-jarige man en de 64-jarige vrouw van de weg werd gedrukt en een paar keer over de kop sloeg. De slachtoffers moesten door de brandweer uit hun auto worden bevrijd. Ik heb me natuurlijk het liefst in die feesttenten zodat er veel licht uitkomt als een minprik. De opbouw van Festival Grips in Grijpskerken is in volle gang. De vrijwilligers en organisatoren zijn blij dat het dit jaar als van ouds weer door kan gaan. Dit moet de bevrijding worden voor Grips. Het is gewoon een opluchting als het materiaal het veld toe komt. En dat het allemaal op zijn plaats valt. En ja, daar knapt iedereen van op. Het is de eerste editie nadat in 2019 de dagopbrengst gestolen werd. Voor Kramer is het dan ook best emotioneel. Je hebt kans dat ik nog wel eens even een traan laat als het achter de rug is. Het is natuurlijk een behoorlijke dosis ellende is het geweest, maar ik wil dat eigenlijk achter ons laten, omdat we weer vooruit moeten. En we hebben een super team en een super evenement. En we zijn er nog, dus we gaan ervoor. Om te zorgen dat er dit jaar minder contant geld in omloop is, zijn er meer pinmogelijkheden op het terrein. En de rechtbank in Middelburg heeft de overvaller van de Jumbo-supermarkt in Goes veroordeeld tot 8 maanden cel en tbs. De 25-jarige man uit Den Haag zette een mes op de keel van een medewerker en ging er uiteindelijk vandoor met €1000.
De overvaller werd een dag later aangehouden vanwege zijn opvallende uiterlijk. Hij had zijn haar zwart geverfd, had een tattoo in zijn nek en liep op slippers. De man heeft bekend dat hij de overval heeft gepleegd. Hij kan nog wel in hoger beroep gaan. Intimidatie, achtervolgingen, uitgescholden worden. Het gezin van de Middelburgse Aniek Roman was niet meer veilig in hun eigen wijk. Een treiterfilmpje waarvan de 14-jarige dochter slachtoffer was geworden, resulteerde uiteindelijk in een gedwongen verhuizing. Een terugblik. In januari is ze in elkaar geslagen en daar hebben we aangifte van gedaan. En dat is eigenlijk geëscaleerd. Want doordat zij dus aangifte heeft gedaan en haar verhaal heeft verteld, was zij helemaal het middelpunt van de pesterijen. Want dat filmpje van de mishandeling is toen rondgegaan. Zeg sorry Bas, zeg sorry Bas. Zeg sorry Bas, G. Zeg sorry Bas. Zeg sorry Bas. Waarom zou ik sorry Bas zeggen? Zeg sorry Bas. Laat me fucking step met rust. Oké, sorry Bas. Nou goed. Volgens Aniek heeft het filmpje veel teweeggebracht bij haar dochter. Nou, ze is gefrustreerd, bang. Ze heeft de hele tijd dat ze echt niet meer alleen naar buiten durfde. Zodra dat ze uit school kwamen, zochten ze mijn dochter op. Als zij in de stad was, zochten ze mijn dochter op. Via de telefoon zochten ze mijn dochter op. Bedreigingen via de telefoon. Er is aangifte gedaan van de mishandeling en het gezin heeft goed contact met de politie. Het was op een gegeven moment zo erg dat ik 2 keer per dag moest bellen. En dat ze ook echt elke dag even langs het huis reden. Dus de politie heeft ons echt waanzinnig geholpen. Aniek is de eerste om toe te geven dat haar dochter ook niet altijd het braafste meisje van de klas is. Mijn dochter is niet heilig, absoluut niet. En mijn dochter die doet ook echt wel domme dingen. En op het moment dat ik aangesproken word op het gedrag van mijn dochter als zij buiten is, ben ik als eerste degene die dat erkent. Maar dat het zo uit de hand loopt, dat het gezin gewoon compleet in angst leeft, dat moet stoppen. Het loopt op een gegeven moment zo uit de hand dat het gezin moet verhuizen uit Douwendalen, omdat het niet meer veilig is. We hadden geen andere keus. Op een gegeven moment stonden er een groep van 35 kinderen voor mijn deur. Takken te gooien naar mijn deur. Met oud en nieuw stonden ze vuurwerk naar mijn deur te gooien. We waren continu in spanning. Echt de hele dag door. Sinds de verhuizing is de rust weer wat teruggekeerd. Al rust Aniek niet echt, totdat er meer aandacht komt voor online pestgedrag. Top met elkaar zo kapot te maken. We leven in een wereld, zeker met social media, waar de kinderen gewoon totaal geen besef hebben wat ze typen of wat ze verspreiden. Daar moet gewoon meer aandacht aan besteed worden, vind ik. En dan, morgen is het weer zover, de traditionele lintjesregen. Tientallen zeeuwen ontvangen dan weer een koninklijke onderscheiding. En dat is bijzonder. Maar het wordt nog een tikkeltje bijzonderder als je broer er dan ook een krijgt. En je andere 2 broers een jaar later ook. Volgens de kanselarij der Nederlandse Orde is het heel bijzonder dat de 4 broers uit één gezin 4 onderscheidingen kregen. We hebben een gezin van 12 kinders en 6 jongens, 6 meisjes hadden we. En dan is het heel bijzonder dat de 4 broers een onderscheiding hebben gekregen. Jaap kreeg in 2012 als eerste een onderscheiding. Hij werd ridder in de Orde van Oranje-Nassau. In 2016 heeft mijn broer Kees er een gekregen. En dat was ook leuk. In 2017 mijn broer Klaas en Wim. Ze kregen een lintje omdat ze zich allemaal op hun eigen manier hebben ingezet voor de maatschappij. Hebben we van huis uit meegekregen. Dat voor anderen te zorgen. Dient elkander door de liefde. En dat geeft natuurlijk aan dat je voor andere mensen ook moet zorgen. De broers, waarvan er vorig jaar 1 overleden is, hebben nu besloten de lintjes over te dragen aan het museum in Arnhem-Muiden. Kees die is hier vrijwilliger en gids in het museum. En toen hebben we onderling afgesproken, toen met mijn broer Klaas, voordat hij overleed ook nog, van we willen ze schenken aan het museum in Arnhem-Muiden. Maar dat mag niet, want ze zijn eigendom van de staat. Dus ze zijn in eeuwig gebruik uitgeleend aan het museum.
Traditiegetrouw delen gemeenten de dag voor Koningsdag lintjes uit aan mensen die zich bijzonder verdienstelijk hebben gemaakt voor de samenleving. En na morgen mogen zich dus weer heel wat Zeeuwen voegen bij dat illustere gezelschap. Er was vooral veel bewolking vandaag en verspreid ook wel wat buien. Toch was er af en toe een mooie opklaring bij 11 tot 14 graden. Morgen vrijwel overal droog, flinke zonnige periode. Maximum temperatuur ook 13 à 14 graden. Bij een matige wind uit het noorden tot noordoosten. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele fijne maandagavond.